Riet Meijs van Roy's Cultuurcontact. Er komt een tentoonstelling over het werk van Louis Kleine. Wie is Louis Kleine? Louis Kleine is ook een Rooienaar die ontzettend veel werk heeft gemaakt. Hij heeft een hele hoop houtsculpturen. En dat is ook het hele bijzondere. Als hij wandelt, dan vindt hij iets. En dan is er niks aan te doen. En als je dan goed kijkt, dan ziet hij daar of een dier. Of gewoon een. Ja, hij ziet er iets in. En soms doet hij er met een klein beetje een sneetje of wat dan ook iets bij. En dat is eigenlijk heel bijzonder. Hij heeft echt mooie dingen. Maar de houtsculpturen, dat vormt de hoofdmoot van zijn werk. Maar daarnaast tekent hij. Dus we hebben prachtige tekeningen van hem. We hebben in de vitrine zilverwerk, gouden dingen, lakzegels. Hij heeft van alles gedaan. Dus hij heeft iemand die heel erg veel gedaan heeft en veel gemaakt heeft. Een allround kunstenaar. En wanneer gaat die tentoonstelling plaatsvinden? Nou, die tentoonstelling wordt op aanstaande zondag op 7 september om 3:00 geopend. Iedereen is welkom. We hebben er een muzikale omlijsting bij van Joep Kuipers. Die zal op de piano er een beetje een feestelijke opening van maken. Okay. De tentoonstelling is in Mariendaal. Gewoon in het cultureel centrum. En in de grote zaal hangen nog wat schilderijen van hem. In de foyer hangen schilderijen. En de houtsculpturen vindt u daar ook.